refereren aan gemaakt. Ik was kerkelijk pengegaan, ik kon niet buigen. Maar ik was donderdag, vrijdag aan van mijn gebed. Dus die eerste pijn weg, gastochtend ook opstaan, toen kan ik glad niet buigen. Vanochtend daar staan te buigen naar worship. Dus ik pijn weg, ik voel het weer aan weg, het is weer aan weg. Ik heb voor 3 maanden brandpijn gehad, dat elke dag. Ik heb voor een woon gezegd. Ik heb het bekomen geraakt en die brandpijn is helemaal weer waar die is. Halleluja. Wees los op Halleluja. Glory to Jesus. Hallelujah. And wait me whole. Hallelujah for you, sir. En arthritis, Heer mag er nooit weer terugkom. En Jesus kom. Amen. Apa yang di voeten? Hoe lang was die pijn dan? Die laatste pijn nou? Halleluja. Zeg weer? Ja, dat ben je was. De Heer heeft hem losgemaakt. Ik heb vanmorgen gekomen. Ik heb gevoeligheid aan mijn baga. De dokter had voor mij gezegd dat strook in de kanker. En ik weet die jaren bij vanmorgen verloren. Amen. Don't take something. Hallelujah. The hero everything. Zeg hoe je? Zeg, die was lam. Wanneer? Ik heb net aangezet dat we voor de huis staan. Maar die jaren met familie staan achter de wij gaan staan. Dat is die jaren niet weer niet. We gaan nu weer onderwijzen. Ik ben op een jonge kant op. Dit is die jaren voor vast. Amen. I thank you, Lord. Hij moet naar de dokter toe. Ik heb bayar, ik heb geen vallen niet. Ik heb dokter gehad te zeggen, pas de wiet was arthritis. Ik heb gezegd, ja, ik bayar arthritis toe. En die hier zijn, toen pas de die hier zijn, toen dat al klaar met hier raak alles van mijn hoofd op mijn voet aan. En ik is een nieuw stap. En die was zo met die kies van die Jariana. Amen. Ik was gewoon verbonden vanmorgen. Want ik ga nu niet dokter. Ik liep mij naar mijn boven. Hij was al zo hier, want ik zeg hier aan jullie maar zeg. Maar daar kwam als je vrouw aan, dan moet je goed wel mee. Maar zij is er van mij aan terug, die nog weer weg. Maar hier liep mij naar weg. Ik ga nu op hoe jij en je hebt hier kan hij kijken. Hier kan hij ik heb hier dat ik daar oud en dan kan standaard voor hier. Maar denk dat alle niet dat zo gaan blijven.